Jaarlijks worden er 300.000 kinderen geboren met sikkelcelziekte. Sikkelcelziekte is erfelijk. 1 op de 7 mensen met een donkere huidskleur is drager van deze bloedziekte. Een drager kan de ziekte doorgeven zonder zelf ziek te zijn. Sikkelcelziekte gaat gepaard met ondraaglijke pijnaanvallen door verstoppingen van de bloedvaten, sikkelcelcrisen. Door sikkelcelziekte treedt toenemende orgaanschade op en kunnen infecties levensbedreigend verlopen. Bij jonge kinderen met sikkelcelziekte kunnen al herseninfarcten optreden. Mensen met sikkelcelziekte worden gemiddeld slechts 45 jaar. Geef een kind met sikkelcelziekte een toekomst.